Meneer de Boer, vandaag is er een topconferentie over het toezicht op het Nederlandse bedrijfsleven. Over al die instanties en instellingen waar bedrijven mee te maken hebben als het gaat om controle. U gaat er het woord voeren. Wat is uw boodschap? Mijn boodschap is dat toezicht in onze complexe samenleving nodig is. Maar dat het uit de hand is gelopen. Toezicht stapelt zich op toezicht, regeltje op regeltje. En dat brengt heel veel kosten met zich mee. En mijn boodschap is dat gaan we efficiënter doen. We gaan regelgeving terugtrimmen, terugknippen. Op zo'n manier dat aan de ene kant veiligheid en alles wat we belangrijk vinden in de samenleving gegarandeerd is. Maar dat het ook behapbaar is. Wat zijn de voorbeelden? Waar gaat het niet goed volgens u? Nou, voorbeelden zijn bijvoorbeeld als je kijkt naar logistieke stromen. Dan komen daar drie verschillende toezichtsorganisaties op drie verschillende momenten langs. Ja, dat is erg kostbaar en bewerkelijk voor het bedrijf dat het aangaat. Wij zeggen nu van, joh, kan je dat niet samenvoegen en één organisatie mandateren om dat op één moment te doen. Als je kijkt naar de horeca, die worden zelfs door 12 verschillende toezichtsorganisaties bezocht. Voedselveiligheid, gewone veiligheid, brandweer, arbeidsinspectie, noem het zo maar op. Dat houdt niet op. Dan zeggen we, ja, dat is toch niet normaal om dat op die manier te doen. En zo gaat het maar door. Wat is de verklaring daarvoor? Waarom hebben we toezicht op toezicht gestapeld eigenlijk? Ja, dat komt omdat af en toe, dat is nu eenmaal zo in het normale leven, is er een incident of een ongeluk. En dan treedt er wat wij noemen een toezicht- of regelgevingsreflex in werking. Want dan staat er iets in de krant en dan komt er een kamervraag en zegt dit moet nooit meer gebeuren. Hup, weer een regeltje erbij. En wat je nou ziet is dat 99 van de 100 bedrijven die hebben hun zaakjes keurig voor elkaar. Maar vanwege dat ene bedrijf komt er weer een regeltje bij en dan hebben alle 100 bedrijven daar weer last van. Dus één rotte appel kan de hele mand met appels aansteken. En dat, ja, dat gebeurt, dat is een feit, maar dat willen we nu terugtrimmen. En waar zit volgens u de oplossing voor dit probleem? Wat moet er gebeuren? De oplossing zit erin dat wij, en daar zitten we op, helemaal op één lijn met het ministerie van Economische Zaken, ook met de minister dus, maar ook met de toezichtorganisaties, is dat we zeggen van hoor eens, kunnen we geen dingen bundelen? Kunnen we niet bijvoorbeeld, als er in de particuliere sfeer al een certificering of een accreditatie is, kunnen we dat dan niet zeg maar meenemen ook in het publieke traject? Waarom moet dat dan weer dubbel op? Kunnen we niet zaken automatiseren, digitaliseren? En ja, dat is de lijn die we willen volgen. En we hebben nu een vijftal branches bereid gevonden die zeggen ik wil daar proefproject voor zijn. Chemie, horeca, logistiek, financiële dienstverlening. En het uitzendwezen. Die zeggen van hoor eens, laat ons proefproject zijn. Laten we met elkaar langs een aantal criteria alles wat ons overkomt nu eens een keer gaan terugtrimmen en stroomlijnen. Dan willen we voor het begin van de zomer 2015 willen we de resultaten daarvan aanbieden aan de minister van Economische Zaken. Hij wil het zelf ook. En dan langs die lijnen, een soort van vuistregels proberen om nou eens eindelijk, want er wordt al heel lang over geklaagd, nu is eindelijk dat hele toezicht- en regelgevingscircus terug te dringen naar normale proporties. Dus dit gaat meer opleveren, denkt u, dan alleen een mooi rapport? Ja, uiteindelijk zal het wel in een papiertje, daar ontkom ik niet aan, zijn neerslag krijgen. Maar de bedoeling is om de praktijk echt te veranderen.